Er komt op naar camerabewaking bij roofvogelnesten. Aanleiding binnen onder andere de vernielings- of verskate nesten van moezebieters bij de jouwer. Ze waten vergiftigde moezebieter in een nest vonden en wie er een been met een nest omzegen. Ontnota binnen de 43 meldings bij de politie binnenkam. De eerste omzet voor het bidboek is hoe lang onder het bestuur van de culturele haatstaat. Daarin staan de plannen om het Europese evenement in 2018 naar Friesland te helien. De schreeuwers vinden het lijkt nog net Europees en vernijend genoeg. In oktober moet het definitieve bidboek klaar wezen. De kans dat er een loterij komt om geld op te helien voor het nieuwe T-Office of Leeds. En voor sportminister Schippers mag je de opbrengst van een kansspel alleen naar een goed doel gaan en net naar een commerciële instelling, lieken ze een nieuw stadion. We ook in Bigelix de KNSB een loterij houden om het reetrieden te bevorderen. Voor de viering van het 400ste bedtier van Saskia Uilenburg is de organisatie op zoek naar poppen die Saskia heten. In oktober is in Ljouwt een vaststelling hoe de vrouw van schilder Rembrandt van Rijn. Dan wordt ik de doop spelen. Uilenburg wat binnen in de Friese haatstaat. Juni is nog droog waar, maar let er vannacht rein en een temperatuur van zo'n 10 graden. Morgen weer wie het waar, maar let er in het opklaren, het wordt dan zo'n 16 graden.